Poi per sciugi per negare da un americano e Amma? ja. Oké. Ja, le 8 per jou, 8 août per jou. Asyl weer zo. Pas mal kleden, daar wenkt dus met, weet ook hoe zo plein maar. Daar wenkt dus, gewoon wat passeren, als hij dan bij de winkels, goed spelen maar de winkels, maar die nog een beetje asyl. C'est le auto. Hij pakt een sigaret, maar weet, sigaret Amerikaan. Daar heb ik aan Tour de France. Oh, ja. Mega, mira dit rege loes, soms hij nog, maar praat nog hoe de geen als je doet, geen mal hier, geen marazie, ja, lodal ja, goed weg, die nog zangschoenen nog. Je wordt dit gezegd kleren dan? Ah, was in Brest. Ah ja. Ja. Nou, een keer daar joh, waar een telegram maar joh. En dat wordt een beetje de kazerne. We zijn niet de wielen kazerne. Louis Dantek. Ja. Mijn wie dan tam ik len bien dat we nou Laurent bueno gewoon naar de mini pijlen. Daar in zal waar een telegram bij jou gesano en daar is mij nou aan de Amerikanen passeerde Clouvorn. Ja, dat is wel. Ah ja. En een berg gaan sarmun, ik maak daar laten. Poi sama sa allemaal aan de Amerikanen de passeerde dan de auto ta. Ja, goed hè. Wat door Franse maar vier. Ah ja, dus ik ben niet La libération de vier. Dus personnel en dus met merken toe waar de garne personeel toe de pension passeert in de showstekker.